Goed 200 mensen ben het aankwamen op de actie voor het motocrossterrein Prikkedaam in Makkengeer. De toekomst van het verneemde circuit stiet vrij, omdat het voor te volle oerlijst zwaar is voor de omwenners. Maar de actie woon de voorstanders signaleren dat het dorp voor een grutpad achter het circuit staat. De bedoeling is om dat mensen te voet komen en mensen die kunnen op de fiets komen, scootmobiel, alles met mij gaan. En dat dienen ze manmachtig. Er wienen benammen een soort motoren. Ik het allemaal gewoon blijven en ze moeten ermee ophouden met te gaan hoeren en alles. Ik vind het super dat ze dit allemaal gaan doen voor Makkenga. Het bestaat al jaren, Ik vind ze moeten gewoon open blijven. Omdat iedereen gun ik zijn sport. En waar stopt het als de Prikkedam al weggaat? En trouwens, de Prikkedam zit er al zoveel jaar. Ja toch? Die moet gewoon blijven. Een grote opkomst dus, maar het is maar de vraag of het wat opsmiet. Komende ties die doch de Raad van State uitspraak over de klachten van omwenners. De toekomst luidt dus in handen van de rechter. Ja, maar ja, als we niks doen, dan zijn we ook verloren. We moeten met z'n allen in actie komen en uiteindelijk gaat de rechter erover, maar ja, we moeten toch van ons laten horen. De actie wie je spontaan opzetten via Facebook. Het bestuur van de Prikkedaam is verrast door de grote opkomst. Daar ben we hartstikke in de wies mooi. Ja, we zien ze wel als club stiert het helemaal buiten nu. Maar de actie is gewoon geweldig. Als het genoeg is om de Prikkedaam hier te houden, maar dus komende ties die blikken wel.